Na enkele jaren afwezigheid vond het Science Symposium vrijdag weer plaats op het Reiland College. Met sprekers als bioloog Matthias Bittenbinder, studenten Giel Poels en Simon Peters en Nobelprijswinnaar Ben Veringa. De bedoeling is dat interessante sprekers vertellen en ook onze leerlingen vertellen over de schoonheid van ons vak. Van natuurkunde, maar ook de science, dus biologie zit er vandaag in, scheikunde zit erin met een Nobelprijswinnaar dus. Dus heel breed science georiënteerd. En de schoonheid laten zien en inspireren. En ook voor collega's en leerlingen uit de regio. Ja, hoe is het om hier te staan zo? Ja, superleuk. Ik vind altijd, ik zet al in mijn verhaal een beetje dat ik het altijd leuk vind om voor een groep jonge mensen te staan en die op een bepaalde manier te kunnen inspireren. En als je kijkt wat de andere sprekers zijn, is het toch wel, voelt het toch wel een beetje als een eer om daartussen te mogen staan. Ja, en inspireren zeg je, leerlingen enthousiast maken over jullie vakgebied? Ja, nou zeker, dat vind ik een van de leukste dingen van mijn werk. Ik ben als onderzoeker natuurlijk, sta ik vaak in het lab en zien toch best weinig mensen wat ik aan het doen ben. Ik vind zelf wat ik aan het doen ben, een van de leukste dingen die je kunt doen. Zeker als onderzoeker. En dan is het hartstikke tof om, zeker zo'n jonge generatie, te laten zien wat je met wetenschap kunt. En waarom het zo belangrijk is om, als je het leuk vindt, wetenschap te gaan doen in je toekomstige carrière. Ja. Ja, inspireren. Heeft het vakgebied het nodig? Jazeker, nog steeds. De toekomst wordt ook bepaald door de technische ontwikkelingen. En er zijn veel mensen die daar in dat gebied werkzaam zijn, maar nog steeds nodig zijn. En ook vooral het onderwijs, daar zit ook een groot probleem. Dus als dat nog zou kunnen, zou dat ook mooi zijn als we dat mee kunnen nemen. Problemen in het onderwijs, waar moet je dan aan denken? Grote tekorten, geen academisch opgeleide docenten en vooral te weinig docenten. Dus hier valt het nog enigszins mee, maar in de regio horen we wel dat dat echt een probleem is. En dat onbevoegde docenten les gaan geven. En dat maakt het dus veel lastiger om ook voor de leerlingen de stof te leren. Je hebt een bevlogen verhaal verteld over giftige dieren, slangen. Daar ben je momenteel mee bezig? Zeker, ja, ik zit in een probotietraject. Ik ben er 4 jaar bezig, in mijn laatste jaar alweer. En ik ben nu het gif van de meest giftige slangen ter wereld aan het onderzoeken. En aan het kijken hoe die toxines die in dat gif zitten, hoe die effecten hebben op het lichaam en hoe we die effecten kunnen tegengaan. Ja. Ja, en hoe is je passie hiervoor ontstaan? Dat is denk ik gebeurd toen ik een jaar of 5, 6 was ongeveer. Eerst ontmoette ik met een slang op vakantie in Hongarije. En daarna is die fascinatie voor slangen naar me weggegaan. En die tot op de dag van vandaag, 25 jaar later, precies 25 jaar later, achtervolgt hij me nog steeds. Dus dat is leuk. Ja, slangen, kikkers zijn voorbij zien komen, padden. Had je ook iets meegenomen of niet? Ja, ik had niks giftigs. Ik neem vaak wat levensgiftigs mee. Ik had nu iets in een potje meegenomen op sterk water. Een van de giftigste slangen van Latijns-Amerika, de Jararaca. En ik dacht, ik moet toch iets meenemen. En dat zette mijn verhaal ook een beetje kracht bij. Want je kan vertellen, van, dit is het effect. En dat kan heel gevaarlijk zijn, want je kan eraan doodgaan. Maar het gif van diezelfde slang wordt gebruikt in medicijnen. En dat vond ik wel mooi op zo'n manier met één zo'n slang dat te kunnen laten zien, ja. Kijk, ik hoef mezelf niet te overtuigen dat de natuur belangrijk is om te behouden. Maar het is wel belangrijk om te laten zien wat er nog meer kan. En vertellen hoe mooi de natuur is eigenlijk je minste argument. Je moet ook laten zien wat er nog veel meer in die natuur zit. Wat we daarmee kunnen en waarom het belangrijk is om dat te behouden. En het ontdekken van nieuwe medicijnen in het gif van giftige dieren. Dat is een van de belangrijkste kanten in die zin. Ja, dus vandaar dat ik dacht, ik moet dat toch even aanstippen. Ja, dan vertellen we over natuurkunde, biologie, scheikunde. Wat maakt dat vak nou zo mooi? Het is het experiment misschien ook wel. De verwondering die daar soms in zit. En dat je afvraagt, hoe kan dat nou? Waarom gebeurt dat? En kan ik dat verklaren? En als je gaat zoeken, dan kan je heel veel dingen wel verklaren. Maar nog niet alles. Het is ook de bedoeling, dat zullen we straks horen van de Nobelprijswinnaar, dat je vooral verder moet gaan zoeken. En ook die verklaring, ook al is die er nog niet, toch probeert te achterhalen. Maar soms kan het lang duren. Ja, daar zit de schoonheid ook wel in.